Dames en lieve heertjes, vooral lieve dames. Ik ben hier op dames en op heren, maar ja, er zijn uitzonderingen. Toen ik op weg was hierheen in de regen, belde mijn liefde op. Ik dacht, kom, ik moet toch even aan haar refereren. Zij is mijn eeuwig aanwezige. Jij klopt in mijn borst. Ademt met mij. Omarmt mij. Kust mij. Nog. Subtiel geef je je vertrouwen aan mij. Ik vergeet dit niet meer. Eeuwige aanwezigheid. Liefde, volheid is wat je mij bekent. Ik jou steun. Bedank mij niet voor wat ik je geven kan. Jouw eerlijkheid heeft mij overtroefd. Dit moest ik toch even refereren, omdat de lieve schat mij net belde. Maar goed, de bedoeling was om iets anders voor te lezen. Dat zal ik nu ook dan maar doen, want ik sta hier nou toch. Het begint met bemind, eer gij verzint. Dus begin niet met verzinnen, begin met beminnen. Dat is een betere volgorde. Verzint in kort prozaïsche vorm gegoten ontboezemingen van een al te veel denkend persoon die zoekt te voelen wat hij al zo lang als vanzelfsprekend weet. In het licht van het zwijgen zal het eerst nog worden verteld. De ontboezemingen waarin de tijd kan worden uitgeteld, waarin de taal wordt ontkracht. De taal zichzelf weer naar een einde spreekt, waarna de stem der stilte doorklinkt. Maar eerst zullen we de inhoud zoekende woorden tot klanken verheffen en brengen naar klinkende verklanking die zich doorzet naar worstelende waarden die slechts zichzelf blijven zeggen. Het ware wat en het dichterlijke dat. Dat is dat. Nog iets anders. Dralenderwijzer, niet verwachte verwondering over aanvankelijk gebeurlijk gebeuren. Wij door blessure geblokkeerd ten gevolge van gebodsbepalingen uiteenscheuren. Wij geboren met vreemd gedrag, verdraaid naar gedreutel en door gedril gedreven naar gedrochtelijke dramatiek in ondraaglijke doordringing van wat een trapzak vermag. Kleverige draden draaien om ons, zodat drammen overbodig worden. Ik tril met de kleren. Sorry hoor, ik weet niet wat het is. Dat heb je als je 85 bent. Een vreemde verschijnsel. Maar goed, vervolgens drank ons tot drenkeling maakt. En wat eraan schort, dat is wat eraan schort. Hè. En we met een dreun over de drempel vallen. En driedubbel en dwars tot driften veroordeeld zijn. Eraan te lijden. Gedreven tot een droevig bestaan als droesem van een drogbeeld. Het is al zo drommelsdrollig als een oude druif met een druipneus als uitdrukkelijke druppelaar, dralende, wijs nog enigszins door te drentelen met een te grote kluif. Ja, dat ui en ui, dat is ja, grote kluif. Maar goed, ik laat eerst mijn huid nog even hijgen. Hijgende huid. Dat was bij Veronica, een oude liefde.
Het verschrompelde streven is wat overblijft nadat zijn hijgende huid is behandeld in een teder treffen. Heel teder. Met handzame handen en met een zich schurkend opschrokken van wat vragend verlangen drijft. Waar er dan nog heen, anders dan naar plaatsen van vertrouwd vertoeven. En dan langzaam genoeg met loomheid vervuld verplaatsen. Kijkend naar het met de straat verstrengelde. Er even niets te streven valt in warmbloedige lijvigheid. Vererend het dan verworvene, het even van lust ontdanen. Geen plan of plicht je plaagt, je leven plet. De huid krijgt even niet, hijgt even niet. Hijgt even niet, hijgt even niet. Ja, hij hijgt niet op. Even niet. Hij is opeens warm en hij ademt in en uit. Goed. Dankjewel.